Goed, op een nieuwe toekomst met passie voor duurzaamheid. Wordt nu geopend en ik hoop dat het nog heel vaak heropend wordt en doorgeopend wordt. Want ik zie een grote toekomst voor dit bedrijf. We zijn hierbij opnieuw en we zijn een bedrijf wat eigenlijk zich inzet op de circulaire markt. Wij gebruiken kantoormeubelen, geven dat een nieuw leven en we geven ook mensen die het wat lastig hebben in het leven een kans om hier een baan te krijgen. Ja, we willen eigenlijk bereiken dat hier mensen komen die eigenlijk nieuwsgierig zijn, die willen zien van wat zit hier achter dit pand, wat doen ze hier eigenlijk. We zijn een productiebedrijf, we hebben heel veel productieprocessen, die kunnen we hier laten zien. En wat we eigenlijk willen bereiken, dat de mensen die hier zijn, dat het ook ambassadeurs voor ons worden. En dat die op een verjaardagfeestje ook zeggen, kijk, ik was bij het bedrijf opnieuw. En dat was een bedrijf die mij inspireerde om ook hergebruik te stimuleren. Ja, het was een super dag vandaag eigenlijk. We hebben ontzettend veel mensen mogen ontvangen. Ik denk dat we zeker over de 200 mensen zitten. Dat was eigenlijk ook een beetje waar we op hoopten. We hopen nog erna te genieten met de mensen hier onder het genot van een drankje en een hapje. En dan gaan we de toekomst met heel veel vertrouwen tegemoet.